Goedemorgen Drupa, hier op dag 2 van Drupa-beurs in Düsseldorf. En ja, ook voor het VGC maken wij hier een bijdrage, een hele tour op Drupa. En een van de partners van VGC en natuurlijk al een oude bekende bij Inkish is natuurlijk Hybrid Software. En ik spreek vandaag met Bert van der Perre. Dag Jacques. Hey. Goedemorgen, welkom. Welkom op onze stand. Dank u. Mooie stand. Dank u. Gisteren was de eerste dag, heel kort even. Hoe hebben jullie die ervaren? Zeer goed, zeer goed. We hebben een vrij drukke ochtend gehad. In de middag was het een beetje rustiger, maar dan in de late namiddag is het dan terug bijgekomen. Dus was het positief. We hebben ook wat orders kunnen al nemen. Dus dat is altijd fijn. Heel fijn, ja. Bert, we gaan het heel eventjes erover hebben voor onze kijkers. Ook de mensen die niet de kans hebben hier om tot op Drupa te geraken. Hybrid, bekende naam, maar geef eens heel kort, wat breng je hier vandaag op de Drupa? Wat is zo jullie stokpaardje hier, wat jullie presenteren? Wel, wij zijn één company met 6 verschillende brands. En daar zit van alles een beetje bij, maar het hart wat we willen uitbrengen naar de markt is het center van de industrial printing en packaging. Industrial printing betekent dus ook dat we niet enkel naar software kijken, maar ook zelfs de printplaten om inkjetkoppen aan te sturen, die we vandaag ook aanbieden met onze Meteor brand. Daarnaast hebben we ook DFE-software die we aan de vendors gaan aanbieden. En natuurlijk het grotere gedeelte is hybrid software zelf, waar we naar de converters en de trade shops gaan om de prepress software en automatisaties aan te bieden. Wat is er zo bijzonder ook aan onze stand op Drupa, is dat we ook die automatisatie is één ding, is nog altijd heel belangrijk in deze wereld. Maar 3D is denk ik een enorm hot topic. En daar hebben we toch enorm veel op ingezet, op 3D-visualisatie, maar ook de... want dat moeten we onderstrepen. Het is geen 3D-printing, maar het is 3D-visualisatie van proofing. Klopt, ja. Dus het visualiseren van een verpakking in een 3D-omgeving in plaats van altijd het vlakke drukgegeven 2D. Dus dat is wel belangrijk. En het webshop gebeuren, dus dat moet ook gevoed worden met heel veel beelden. Dus daar zetten we enorm op in. Daarnaast ook 3D voor productiedoeleinden. Een van die voorbeelden hier is de metaaldruk. Waar we eigenlijk een grid op gaan drukken om dat vervolgens te stampen. En we kunnen dit grid capteren. Waardoor dat we eigenlijk een zeer nauwkeurige vervorming kunnen doen van verpakkingen. Bijvoorbeeld is metaal, maar het kan ook gebruikt worden voor shrinksleeves, bottles. Dus jullie berekenen eigenlijk de distortie, zal ik zeggen, die optreedt, om dan toch de point-on-point, punt-on-punt eigenlijk te realiseren. Ja, mooie toepassing. Bert, nog eventjes, ik ga je even teruggeven. Op Drupa, je ziet het overal, connectivity, cloud en noem maar op. Dus ja, ik neem aan, jullie zitten ook in de cloud, of hoe zit dat? Dat klopt, ja. Wij zitten nog altijd, onze software is al van in begin dag 1 eigenlijk voorzien op die cloud-omgeving. We zijn een vrij jong bedrijf, qua technologie toch. Dus dat was eigenlijk al van in begin vanuit de architectuur meegenomen. Wat we natuurlijk zien is dat nu zien we ook effectief die move van verpakkingsbedrijven naar de cloud. Dus wij bieden ook een SaaS-model aan van onze oplossing. Exact dezelfde oplossingen als de on-premise oplossingen. Maar alles in een cloud-omgeving wat het makkelijk maakt voor te centraliseren. Ja. Toch een beetje benieuwd naar, we horen er heel veel over en iedereen wordt een beetje de richting uitgestuurd, zal ik het zeggen. Dus de SaaS, dus effectief ook de berekeningen in de cloud en de service. Hoe zit dat op het terrein? Voel je dat de mensen, de druk is daar vervallen of blijven ze toch liever on-premise met hun eigen servers? We zien nog altijd een merendeel van installaties on-premise blijven. Waarom? Omdat de files ook on-premise zijn. En dus nog altijd nog een beetje argwaan naar de cloud. Wat we wel zien, heel veel interesse is naar de grote groepen die op meerdere vestigingen produceren. En dan is die centralisatie wel enorm belangrijk. Ook kostefficiënt natuurlijk. Ook een uniforme manier van werken en zo. Dus daar biedt het wel heel veel voordelen. Maar voor de rest zien we toch nog altijd heel veel on-premise ook nog. En dat is op zich niet slecht, dat kan nog altijd. Of klanten die zeggen van wij hebben onze eigen cloud-omgeving of een eigen datacenter, ook dat supporteren we volledig. Ja. Ook nog, misschien nog een laatste vraagje Bert. De packaging, label voor een commerciële drukkerij, hoor je vaak, het zijn misschien toch domeinen waar we nu moeten gaan naar beginnen kijken. Hybrid, corrigeer mij als ik mis ben, is altijd een beetje geassocieerd geweest, vooral naar die packagingwereld ook. Hoe zit dat daar met de geautomatiseerde aanpak van jullie oplossingen?
Sorry, Dus ja, ik bedoel dus naar het, jullie hebben het SaaS-model, maar dus ook jullie automatisatie binnen het packaging gebeuren. Wat hebben jullie daarvan tools of color management of hoe kunnen jullie daar... Ja, we hebben color management, daar hebben we inderdaad heel hard op ingezet ook de laatste jaren. Niet enkel in de kleurconversie dat we normaal kennen, maar ook in de estimation. Mijn design met heel veel spotkleuren, packaging en labels, gaat dat gedrukt kunnen worden binnen een bepaalde tolerantie, ook bepaalde persen met bepaalde inktconfiguraties. Dus daar hebben we wel ideale oplossingen voor, zowel on-premise als ook in de cloud. Ja, want ik denk vooral, hoor je vaak, oké, we hebben en conventionele drukpersen en we hebben digitaal. Hoe gaan we die colorconsistentie behouden? Ja. Hebben jullie daar ook iets? Ja, dus dat is een van de scenario's die we zeker ondersteunen, commercieel digitaal, maar ook digitaal en digitaal. Je hebt ook heel veel verschillende technologieën in digitaal. Dry toner, je hebt inkjet, dus ook daar zien we wel mensen struggelen met het feit dat die moeten hetzelfde uitzien en daar hebben we dus ook wel de oplossingen voor. Ja. Fantastisch. Nou, Bert, het is natuurlijk maar een korte impressie, er is veel meer te zien, maar voor degenen die de mogelijkheid hebben, die nodigen we uit uiteraard een bezoekje te brengen hier bij Hybrid. En Bert, bedankt. Graag gedaan, Jacques. En tot binnenkort. En ook voor jou Dankjewel. een fijne show. Tot ziens. Tot ziens.